we houden wel favorieten. Ja. Ik heb het er al over houden. Nee, dat is geheim. Is dat geheim? Ja. Met een brede smile aan de ringen voorbij. De gegeven is gegeven, maar het is helemaal. We gaan nu bij het einde de Friese kampioenschap ringstekken. De strijd weer tussen de Friese ontspanning en het Fries tuighinder. En de naam zei het al, het Fries tuighinder is meer tuigen en vriezen en de sjees. En de Friese ontspanning is eigenlijk voor els die graag rieden wil, wedstrijdrieden of oorswatrijden. Die is deel is. En dat gaat om een gouden zwiepen. Zo. Ja. Dat is heel speciaal? Dat is speciaal, ja. Dat is van oudsher al in Friesland. En dat de rieden waren om een gouden zwiepen. Ik heb geregeld het kampioenschap maken dit jaar. En wat maakt het zo leuk, zo speciaal dit? Nou, het is de afsluiting van de zomer, van de ringrijdwedstrijden. En dan, het is gezellig, en het is een mooie ploeg. En nou ja, ik ben één bezig met het authentieke spel. Ja. En je hebt de dochter mee? Ik heb nog deze dochter mee, ja. Maar gaat het goed, staat de keer mijn huid? Ja, ja. Lust het die wel? Of, Ja. Ja. Als je maar wat dicht bij de piano riet met de volle slingert, dan ben ik tevreden. Met jou stoot dan wel even terug? Ja, Maar dat weet ik wel, dat ik rugrieden moet. dat heb ik wel zijn, ja. Maar is het nou ook nog spannend, zeg maar, deze dag voor je? Nee, op zich, nee. Dus je wel hoe het gaat. Nou. En jou toch het together met de... Ik doe het together met mijn man dan en kinderen. Wat is jouw taak op deze dag? De ponykleermeidje en rieden straks. En de vrouw verzwart de kleren en dat soort dingen alle jaren. Dus dat het als een pony aan het kleren en ik maar de kleren ga, dan zwart het dat ik de kleren aan krijg. En dan kan ik opstappen en rieden. Als je op de kar zit, ben jij dan de baas? Nee, together. Ja, toch wel? Maar mijn man die riet en die doet zo goed mogelijk zijn best. En ik zeg wel eens een beetje kwatten eraan. Een beetje, maar daar kan je toch net op sturen. Dus dat is... De ene keer gaat het goed en de andere keer dan denk je, gadverdarrie, dit wordt gewoon geen meter. Maar dat gebeurt gewoon, kan je niks aan doen. Gewoon maar rieden, denk ik altijd. En de Olympische gedachten. Ja, dat is altijd mooi. Dat is wel mooi. We hadden altijd noffelijk met elkaar en daar gaat het om. Ja. Wij binnen aan het jureren. Jureren? Waar de mooiste is. Oké. Ja. We moet je hem precies opletten dan? Het is sowieso op kostuum met een beide netjes werden. Alles met goed skin werden. Het hinder mooi erin. De verzwaring, het complete plaatsje. En de ijzer zonder, bij de hinders. Ja. Maar en heb je hem al een favoriet? Ja, we houden wel favorieten. Ja. Ik heb het er al over houden. Nee, dat is geheim. Is dat geheim? Ja. Ja. En dat jij je aast, hè? Ja. Dat jij je aast, weet het wel. Maar dan wordt je heel close alle keer, hè? Want het Ja, weer ze liet zijn alle mooi. En dan zit je op plaats van die details te zitten. En denk je, ja, wat doen we nou? Oh, dat is toch niet? Ja, jammer genoeg wel. Ja. Wat zei hij dan? Net er niet bij. Alle punten worden opgeteld, alle strafpunten gaan eraf en dan blijft er een kampioen over.
nog in de prijzen. Ja, Super. best. Super. Alle eer voor Mem, hè? Ja? Mem heeft het goed voor elkaar. En wij hebben een soort willen. Nou, dat is mooi. Ja. Maar net hoe Mike Stekkers? Ja, nee, vierde is best genoeg. We doen mooi in de top en prima. De dochter mij weer mijn hoek. Ja, het is mooi, hè. Het is weer een mooie dag, Het Olympische is een mooie gedachten. dag en protemeesken hebben we Sjenlitten waar we met Dwaan binnen. Authentieke Friese sport behouden. Nou, dat is het. Daar doen we het voor. Maar wel tevreden dan. Heel Prachtig, tevreden. hè, Ja, heel tevreden. Ja, jullie hebben wel gezellig tigeren staan. Oh ja. Net onvertogen werd Oh, van. nee, hè. Nee. Felicitatie voor Johan Bouwman met steekje Benny Bouwman, vice-kampioen, winnaar van de Gouden Smit.